Voor Gezond 071 vroeg ik deze maand aan diëtiste Margje Vlasveld: kun je zo gezond eten dat je geen kanker krijgt? Helaas, dat kan niet. Ik ben diëtist, ik ben erg voor gezond eten, maar kanker, ja, dat is toch een soort van loterij, maar dan omgekeerd. Want in de loterij wil je de prijs wel hebben, maar kanker kan je echt door verschillende oorzaken krijgen. Je kan er aanleg voor hebben. Lucht, werk, stress, ja, er zijn echt heel veel oorzaken van kanker. Je verkleint de kans op kanker door gezond te eten en gezond te leven. Maar je kan het niet, zeg maar, 100% voorkomen, dat kan niet. Gevarieerd eten, veel groentes eten, fruit, noten, niet te veel vlees. Dus er zijn wel aanbevelingen voor gezond eten, maar dat zijn eigenlijk de aanbevelingen in het algemeen voor gezonde voeding. Gezonde voeding is eigenlijk natuurlijke voeding. Vooral groenten, fruit, granen, peulvruchten, nou die worden nog heel weinig gegeten. Ja, het ding is eigenlijk dat onze voeding gewoon niet meer zo gezond is. Dus wat wij allemaal aangeboden krijgen in de supermarkt, het is niet vers. Er zitten heel veel toevoegingen in. Je weet eigenlijk niet zo goed meer wat je eet. Als je nou maar zorgt dat je veel kleuren op je bord hebt, hè, dan eet je gevarieerd. En gevarieerd eten, dat is belangrijk. Zodat je ook niet van één stofje veel te veel binnen zou kunnen krijgen.